Oh ja, ja. Ik film. Ja, nog steeds die kruising erop. Ik zag het wel. Nee, niet doen. Nee, grapje. Op. Blijf staren, blijf staren. Hier zijn koekjes. Oh. Nou, neem er maar op. Ja. Ja. Zullen we? Zullen we gaan? Ja. Moeten we route wassen. Ja, maar vingers op zitten. Zo. Joris. Hé. Hey.